Welcome, STIER mensen. Het is de tweede week van juni. The week begins from the 4 tot en met 10. Mensen nou recognize wat een ramvrouw heeft gedaan. Een ramvrouw verdriet voor een ramvrouw. Maar de focus van de week is moeilijkheid, problematische situatie, conflict in situatie over geld, heel veel geld. En mensen nou recognize dat een ram en een Leo have heel veel geld van een corporation institution genomen. Mensen recognize dat een ramvrouw have heel veel geld van een family genomen. En jullie stier nou staan stevig in je schoenen om deze problematische situatie op te lossen. Succes is hier omdat mensen nou krijgen inzicht over wat is gebeurd. Heleboel conflicts met de boodschatten. En jullie stier staan stevig in de schoenen tegen een boodschatten en een Leo. Omdat een Leo en een boodschatten creëert heel veel conflicts voor jullie stiermensen en je staat stevig in je schoenen. Deze week heeft mee te maken met heleboel geld en moeilijkheid voor jullie stier vrouw om heleboel geld terug te betalen. A corporation nou kijkt een contractual overeenkomst en recognize iets wat een boodschappenman en een ramvrouw heeft gedaan. Een heleboel geld is nou van een family. Een family was opgelicht, een heleboel geld. Mensen nou krijgen inzicht en mensen proberen de family een heleboel geld even terug te geven aan de family. Mensen recognize wat de weeskalman heeft gedaan. Documentatie en informatie is nou boven water gekomen. Mensen nou krijgen inzicht en recognize hoe een tweeling probeert some sort of a chaos te creëren. En now mensen recognize dat de tweeling en de boodschappenperson had niet de waarheid gesproken. Heel veel geheim documentatie is nou boven water gekomen en mensen recognize wat de boodschappenman en de ramvrouw heeft gedaan. Deze twee, boodschappenman en de ramvrouw, is familieleden. Moeilijkheid voor jullie stiermensen, omdat jullie stiermensen en een crave recognize en stiermensen dat hebben een kind, dat is een tweeling. Deze persoon wordt opgepakt. En ik zie verdriet voor jullie stiervrouw dat hebben een tweeling kind of zo, omdat deze persoon wordt opgepakt. Een crave had heel veel geheim. Een crave had gehouden heel veel geheim. En mensen recognize hoe een ram had some sort of a news story gekregen en de geheim over een ram en zijn family. En geen succes voor een ramvrouw en zijn family, omdat mensen nou krijgen inzicht hoe een ramvrouw en zijn family hebben heel veel geld kunnen verdienen. Moeilijkheid voor stiervrouw, alleen stiervrouw, dat is getrouwd met een weeskalman. De geheim van een weeskalman is nou out. Een stiervrouw en een weeskalman hebben iets gedaan dat was niet doorbocht. Heel veel geld had opgenomen. Als je bent getrouwd met een steenbokman, deze steenbokman had gecollaboreerd met een weeskalman en had heel veel geld verdiend van over de rug van een family. Het komt allemaal out, oké? Nou, we gaan het even zien. Nou, een maakvrouw in een bank financial institution wordt gepakt, zij en haar family. Mensen recognize dat deze bankmedewerker of een financial medewerker in een financial institution en hebben heel veel geld genomen aan de volste benodigdheid. Mensen nou recognize wat deze maakvrouw heeft gedaan. Een maakvrouw had geholpen een ram en een Leo om een heleboel geld van de Auto Corporation Institution te ontvangen aan de volste benodigdheid. Deze maakvrouw wordt gepakt. That mensen recognize some sort of a contractual overeenkomst dat een maakvrouw heeft, is data en informatie. Dat is niet van deze vrouw. Moeilijkheid voor jullie Leo-vrouw, jullie stiervrouw nou krijgt inzicht wat een weeskalman heeft gedaan en hoe een weeskalman gebruikt jullie stiervrouw iets te doen dat was niet door de bocht. Documentatie en informatie in een corporation institution leven op heel veel informatie, verdriet voor een boodschappenman. Een boodschappenman recognize dat heel veel geld
was gestolen van ze. Okay, so it is a corporation en er moet some sort of a contractual agreement overeenkomst voor een family goed rechtgezet en heel veel geld was niet doorgegeven aan de juiste family en de juiste mensen. Problematic situatie voor een boodschappenman en een ramvrouw en hun family. En mensen nou komen achter dat de boodschappenman en een ramvrouw en hun family hadden een heleboel geld verdiend. Onder volste benodigdheid. Hier de geld, mensen recognize hoeveel geld deze family hebben gekregen. En een heleboel van jullie, een maakvrouw wordt opgepakt in een financial institution voor nemen geld op some sort of a contractual overeenkomst that was for another family. Heel veel onderzoek is nou plaats. Hier je ziet documentatie en informatie over een tweeling is nou verdriet voor een tweeling en een boodschappenman, omdat mensen recognize wat een tweeling en een boodschappenman hebben gedaan. De geheim en de moon. Dus heel veel situatie. In boodschappen hadden een heleboel geheim. Als jullie stier collaboreren met een boodschapper en jullie stier en een boodschapper samen met een weeskaldman hadden een heleboel geheim. And now it is all open. Mensen nou krijgen inzicht. Mensen nou recognize the foul play. Hoe mensen hadden heel veel geld gekregen onder volste benodigdheid. En mensen nou recognize hoe family profiteer from under their family. Dat is moeilijkheid voor jullie stiervrouw dat het collaboreren met een maakvrouw, een weeskaldman en een boodschapper. De geheim dat jullie had gehouden is nou boven water gekomen. Een ramvrouw moet een heleboel geld even gaan terugbetalen, omdat mensen recognize dat een ramvrouw had een heleboel geld genomen onder volste benodigdheid. Hier mensen recognize een ramvrouw en een krevel, hoe ze had een nieuwe start gekregen. Mensen nou krijgen inzicht over een ramvrouw en een krevel en de leugens en deceptiveness van een ramvrouw en een krevel en hoe ze manipuleren en profiteren van family en had een heleboel geld van family genomen. Dus de waarheid is nou boven water gekomen. Verdriet is hier over some sort of a contractual overeenkomst dat jullie stierman en een boodschappenman had gecreëerd. Verdriet, heleboel verdriet voor jullie stierman in een corporation institution, omdat een boodschappenman en jullie de stierman had iets gedaan dat was niet door de bochten. Dit kost een corporation institution een heleboel geld. Mensen nou recognize. Mensen krijgen inzicht over een groep van mensen. En over een Leo. Hoe een Leo kunnen heel veel geld kunnen verdienen. Die recognize dat een ramvrouw had some sort of a contractual overeenkomst voor een Leo gecreëerd. En zodra hij had een heleboel geld kunnen verdienen. Met geheimhouden van jullie stiervrouw. Want jullie stiervrouw en een kreefvrouw is nou in een heleboel problemen. En jullie stiervrouw, een stiervrouw en een kreefvrouw vanuit het buitenland is in een heleboel problemen. En deze zijn buitenlandse mensen, omdat het is in de 9e huis. De 9e huis heeft mee te maken met iets van buitenland en buitenland mensen. En de buitenlandse weeskaldman en een buitenlandse stiervrouw hebben collaboreerd en hebben een heleboel geld verdiend onder volste benodigdheid en die heeft nou recognized de connectie. Succes over een ram person, omdat mensen recognize dat een ram en een boodschappenman en family had iets gedaan en had een heleboel geld kunnen verdiend en verdriet voor een maag en jullie stier. Jullie stiervrouw en een maagvrouw. Verdriet voor jullie, omdat mensen hebben nou de puzzle in elkaar gezeten en had gezien dat heel veel geld dat moet echt naar een family moeten gaan, had nood naar de family. De family had nood de geld gekregen en mensen recognize wat de weeskaldman heeft gedaan. Dus met de energie van de moon is een kreef. Geen succes voor een boodschappenvrouw. Een boodschappenvrouw had en zijn familie had een heleboel geheim. How ze is
En ze hebben een nieuwe start. Dus deze zijn boodschappenvrouw. Deze boodschappenvrouw of deze ramvrouw had een heleboel geheim. En geheim is nou boven water gekomen. Omdat mensen krijgen inzicht over een Crave-familie van uit het buitenland. Ook een Crave-familie uit het buitenland. Gebruik onder mensen data en informatie in order te krijgen een nieuwe start in Nederland. En nou mensen recognize hoeveel geld deze mensen aan andere familieleden opgelegd. En dit wordt opgelost. Omdat nou de geheim mensen recognize. Want verdriet voor een ramvrouw, verdriet voor een ramvrouw. Omdat mensen recognize dat de ramvrouw had soms soort van geheim connection met een kreeg vanuit het buitenland. En alle gegevens, alle informatie is nou boven water gekomen over hoe een ramvrouw hebben een heleboel geld kunnen verdienen samen met de Crave. En dit komt allemaal uit. Een familie gaat best wel een heleboel geld even gaan terugkrijgen, omdat mensen recognize dat deze familie was gewoon gebruik om een ander familie gebruik, een familie om even in Nederlands te komen om de volste benodigdheid en hebben heel veel geld geprofiteerd van deze familie en het heeft mee te maken met de Leo familie, een Ram familie, het heeft mee te maken met de Crave familie uit het buitenland en het heeft mee te maken met de STIER buitenlander vrouw. Voor de rest van jullie Nederlandse, het is goed, het is een good week waar jullie Nederlandse STIER mensen krijgen een heleboel geld terug, omdat somehow een buitenlander familie kunnen jullie opgelegd een heleboel geld en deze geld wordt terug. Dus dit is zeer, zeer positief. Maar voor een buitenlandse stiervrouw en een maag buitenlandse vrouw is opgepakt, want deze maagvrouw is een heleboel probleem verdriet, omdat mensen recognize dat deze maagvrouw contractual overeenkomst wat ze hebben in Nederlands te komen was iemand anders data en informatie. Jullie stiervrouw en een weeskalman is nou in een heleboel problemen. Dus de geheimhouding van een stiervrouw en een weeskalman is nou oud. Die verdienen heel veel geld over de rug van andere familie. Is nou oud. En de geheim of een Crave family, hoe een Crave family is in Nederland terechtgekomen, is nou boven water gekomen. En mensen krijgen inzicht en hebben inzicht en recognize wie deze mensen zijn. Namaste, tot de volgende keer.